Lauren, Isa en Kavai zijn de 3 Zeeuws-Vlaamse basisschoolleerlingen die woensdag mogen voorlezen tijdens de Zeeuwse finale van de voorleeswedstrijd. En dat vinden ze vooral heel spannend wel, maar ik heb er ook heel veel zin in. Zeker, ja, wel spannend. Ja, vooral het stukje dat ik moet voorlezen. het bereiken van de provinciale finale doe je niet zomaar en is zeker niet voor iedereen weggelegd. Door heel veel te oefenen en lezen en alles heel veel keer herhalen. Ik hou eigenlijk heel erg veel van lezen. En toen hoorde ik dat ze de voorleeswedstrijden deden op school. En dat vond ik eigenlijk heel leuk om mee te doen. En die heb ik toen gewonnen. En daarna won ik er nog 1. En daarna de regionale ronde volgens mij. En dat was de vorige ronde. En daarna de provinciale ronde. En dat station is nu, na veel voorlezen, dus bereikt. Maar voor Isa en Kavai is dat vele lezen absoluut geen straf geweest. Ja, ik vind het leuk. Ik doe het ook graag in mijn vrije tijd. Of na school. Of als ik een drukke dag heb gehad. Of 's avonds nog lekker in bed. Dat als je midden in het boek zit, dat eigenlijk de buitenwereld helemaal van je afgesloten is. En dat je het heel goed kan volgen en zo het boek. Want soms is het in de echte wereld zeg maar best wel druk. En dan ga je in een boek, doe je hem open en lekker rustig op je gemak lezen. Ja, dat vind ik wel heel fijn. Voor Lauren is het ook geen straf, maar zij moest wel even inkomen in al dat lezen. Nou, eigenlijk lees ik niet zo heel veel, maar die wedstrijd kwam dus en ik wou daar heel graag aan meedoen. En toen was ik begonnen met lezen en ik ben het steeds meer leuker gaan vinden. Ga je dan nu hierna ook veel meer lezen? Ja, zeker. Als de voorleestalenten straks plaatsnemen in de stoel voor het publiek, krijgen ze maximaal 5 minuten de tijd om een deel uit het boek naar keuze voor te lezen. De vreselijke tweeling, De jongen die van de wereld hield. Ruby Crusoe. Nou, omdat het verhaal heel origineel is en omdat het een heel ander verhaal is dan de meeste boeken. En ja, het verhaal en zo dat erachter zit, vind ik ook wel echt een cool stuk om voor te lezen. Het is best wel een grappig boek en gewoon... ik vind Joshua Douglas een hele leuke schrijver. Hij heeft een fijne manier van schrijven, wel gewoon begrijpelijk, maar ook wel een grappige manier. Pavianenbillen, zei Max. Ik heb gekozen voor veel vraagtekens en uitroeptekens en zo, zodat het wel spannend wordt. Hij zegt niets. Aan de support gaat het in ieder geval ook niet liggen. Zo is alles via een livestream te volgen en gaan de klasgenoten in de klas lekker meekijken. Een paar vriendjes en vriendinnetjes mogen zelfs mee voor de extra aanmoedigingen. Ik zie er al een bord staan, Hup Isa. Ja, dat is mijn beste vriendin Babette. Die heeft dat vanaf de regionale ronde heeft ze dat gemaakt. En ja, zij is eigenlijk bij elke wedstrijd al wel geweest om gewoon mij te supporten. Maar ja, wie gaat er uiteindelijk winnen? Of toch? Woensdag weten we het en zal duidelijk zijn wie Zeeland mag gaan vertegenwoordigen in Utrecht voor de nationale voorleeswedstrijd.